Oh, die geluiden, hè? Die roerdomp die zou toch in de buurt moeten zijn? Je hoort hem zo goed. Ik zie 2 baardmannetjes. Oh, dit is echt heel leuk. Oh, ik vind deze echt zo mooi. En dan is het natuurlijk weer kwijt. Oh ja, neem je daaronder. Ja, dus. Ah, dit is echt zo te gek. Zo cool. Het is echt als een acrobaat zo tussen dat riet met die pootjes. Toen zie je de baltvlucht van de rietzanger. Dan zijn ze druk aan het zingen en dan kruipen ze wat omhoog. Zitten dan vaak ook wat hoger bij het riet, bij de pluimen. Dan vliegen ze omhoog, dan hoor je ze zingen en dan laten ze zich als een parachute weer omlaag zakken.